Op een dag staan er 6 tjerken op het programma. En ik bij deze tjerk is het spannend. Zitten ze er wel of zitten ze er net? De data die het samelen wordt, zoals in deze tjerken bij Haskerdieken, is bedoeld voor de zoogdierenvereniging. Die houdt dan weer advies aan de tjerken. Als je de kerk zo aanpast of daar rekening mee houdt, dan blijft hij of wordt hij geschikt voor vleermuizen, wat ten behoeve komt van de bescherming van deze dieren. En als er een kerk gerenoveerd moet worden, dan moet je weten of er vleermuizen zitten. Dan kunnen ze dat niet zomaar doen, dat renoveren. Dan moeten ze daar rekening mee houden. De ziekers beginnen met het tal vleermuizen dat ze op een zouden van het tjerken vinden. En daarmee kunnen ze kijken wat de landelijke verspreiding is van bepaalde soorten. Ze kunnen het ook de aantallen doorberekenen in trends, om te kijken hoe het landelijk met de vleermuizen gaat. Oké, Johan, nu is het 1 groot oor. Dat is de 12e kerk waar we een groot oor hebben. Ja, mooi. Mooi. Tot nu toe hebben we 12 kerken, inclusief deze waar we nu zijn, waar we dus grootoorvleermuizen hebben aangetroffen en 2 kerken met meer vleermuizen. Net alleen nog het tal vleermuizen is wichtig. Ik noteren ze de temperatuur en of er het bestrijdingsmiddeltje in houtworm in het hout zit. Vroeger werd er veel DDT gebruikt, waardoor dat voor vleermuizen een schadelijke gevolg heeft gehad. En nu willen ze kijken of het misschien een samenhang heeft met de aanwezigheid van vleermuizen. In welke mate die bestrijdingsmiddelen aanwezig zijn. Ik verzamel ook poep. En dan kunnen ze in een later stadium daar DNA-analyses mee doen. We hebben eerst tot eind augustus veldwerk. Dan gaat de analyse beginnen. En daar zijn we zeker een maand mee bezig voordat we echt het rapport klaar hebben en een presentatie kunnen geven. Dus dat is ergens begin oktober, als het goed is.